Je controller is een van de belangrijkste onderdelen van het gamen. Hiermee bestuur je het spel. Omdat je bij een spel vaak je karakter moet besturen en die acties laat uitvoeren, heb je meerdere knoppen en schakelaars nodig om dit goed te kunnen doen. Afhankelijk van je beperking zijn er verschillende soorten controllers. Kun je beide handen gebruiken, maar ben je slechtziend of heb je moeite met fijne motoriek? Dan is een Big Key Vision toetsenbord met grote letters en gekleurde toetsen misschien iets voor jou. Kun je maar één hand gebruiken tijdens het gamen? Dan zijn er verschillende opties. Voor de PC kun je dan bijvoorbeeld gebruik maken van de Razer Naga muis. Die wordt gebruikt voor MOBA of MMO games. Naast dat je de muis kunt gebruiken om je karakter te besturen, kun je tot wel 12 verschillende knoppen gebruiken om in-game acties uit te voeren. Single-handed controllers kun je online bestellen voor bijna alle verschillende consoles. Maar je kunt je controller ook laten printen door een 3D-printer. Is het voor jou niet mogelijk om je handen te gebruiken? Dan is de Quadstick FPS misschien wat voor je. Dit is een mondcontroller waarmee je door middel van je mond de game kunt spelen. Zijn deze bestaande controllers niet de beste optie voor jou? Dan kun je ook zelf je controller samenstellen. Bekijk hier meer over in de volgende video.